Mensen, hier staat voor u Ditty Hoekstra, 56 jaar. Politiek ervaring, maar wil graag een aantal veranderingen teweeg brengen. Als het gaat over jeugdbeleid. We horen verschillende ontwikkelingen, afgelopen donderdag weer met het andere debat. We willen investeren in huizenbouw, betaalbaar. Voor starters, ook voor alleenstaanden. Verslavingsbeleid, dat we daar een sterkte-zwakte-analyse op houden. Wat gaat goed, wat kan beter? Safe houses. Ik ben opgegroeid in een warm gezin, met aandacht voor God liefhebben en je naaste. Stemkrachtig Urk. Dankjewel. Goedenavond. Jezus leeft, wil van Jezus Christus getuigen in de politiek. Wil alle standpunten die we innemen 100% baseren op het woord van God. Jezus leeft, wil niet meewerken aan coronamaatregelen die de samenleving verkillen en ontwrichten. Jezus leeft, wil oog hebben voor de problemen die er zijn in het dorp. En die hebben we zojuist gehoord van de personen achter ons. Jezus leeft wil zich constructief opstellen naar andere partijen toe en samen meewerken. Maar dit zonder water bij de wijn te doen en zonder politiek ongelijk span aan te gaan. Stem wanneer je gelooft in de Heer Jezus Christus op Jezus leeft. Dankjewel. Het was rond 1960. De visprijzen die waren erg laag. En mooie schollen werden gebruikt als dierenvoeding, mede doordat ze nog niet bewerkt werden. Totdat er een visionair opstond, genaamd Rijn Bos. Hij begon met het fileren en paneren van de vis, zodat het de waarde van de vis verhoogde. Hij staat voor de Urker. Net als hem is iedere Urker vol bravoure, innoverend en joviaal. Laten we die weg weer ingaan en alle problemen die op ons pad komen, tackelen door middel van innovatie. En laten we stoppen met het volgen van de domme klimaatplannen en woke-cultuur uit Den Haag en Brussel. Daarmee wil ik graag in de voetsporen treden van mijn overgrootopa, innoverend, vooruitstrevend en ondernemend. Want wij zijn Urk en wij zijn de beste. Stem daarom FVD.